is wel echt vet als ze het zo doen, jong. Ja, dat zou wel echt goed zijn. Wacht niet op die knopjes doen, nee. Ja, dan moet je het naar hier doorheen. Zo, dan straks spannen. Wacht, dat is de slaans, man. Dan moet gewoon aan de andere kant met deze. Wacht, zo doe je hem hier weer zo. Weet je dat? Ik denk het wel, man. Ja, perfect. Hoppa, kent gewoon niet los, gewoon hoopig. En dan een beetje. Maar wacht dat er maar een beetje echt verroerd kijkt, zeg maar. Dus wat zou je dat niet voor de lens zit, denk ik? Ja, man. Ze hebben ze nog niet veel. Oh, dan gaan ze veter dadelijk ook naar de kloot, hè, jongen. 70 cent heb ze nu. Ja, maar daar heb ik nu nog nodig, ja, vriend. Wat hè? Oh, dat is warm. Dus op dat er niet voor de lens kunt. Zo, perfect. Zo, vastknijpen. Beetje houden. Stief koud, joh. Even gewoon met vat op zich. Je kunt er niet vanaf. Oh, wacht even kijken wie er gerecht staat, man. Als je maar laat staan. Verdomme, de kent de gram voor gereed zijn. Zit er wel vast. Ja, echt goed. Wacht, zet hem eens recht op de grond neer. Kijken wie er... zijn, denk ik. Ik heb getrild dat u de paasje. Denk het wel, denk het wel. Oh, kut over. Ik gooi de enige naast op daar. Ja, ik heb nog een telefoon. Ik heb nog een paar, weet je,
Oh, hier nog in mijn tasje. Oh, ik heb blijkbaar. Oh, je weet Oh. Toch op raad, ik heb duct tape. Oh, je staat nog op record of wat?